Hallo en welkom op deze nieuwe vlog. In deze vlog gaan we naar de Dollarstore, ga ik hout hakken, ga ik een vuurtje stoken, krijgen we 7 nieuwe banden onder de camper en kalibreer ik het EP weegsysteem. Mensen die anders ook graag gezien hebben, dat ik aan het werk was. Hier komt hij. Ik moet even kleine houtjes maken voor de open haard. Dus gaan we even hakken. Met een bottenbijl. Hartstikke bottenbijl. Dus erop laten. Nou ja, ik ga wel commentaar krijgen. Let op je vingers. Ja, Joland. En dan laat ik het even bij. Hallo. Nou, we hebben hoezen gekocht om de stoelen, zodat, of om de bank eigenlijk, zodat hij een beetje schoon blijft voor als Wolf, Baldadige wolf erop gaat. ja, voordat die Reumes erop gaat. Dus ik ben benieuwd of ze passen. Ja, dus we hebben hoezen gekocht voor de zittingen. Dus nog niet voor de leuningen, alleen voor de zittingen. Dus die gaan we er nu even opmaken. Hè? Kijk je? Ja, als ik ze open krijg. Als je ze open krijgt. Hè. Ja. De kinderslop. Kinderslop. Nou. Jullie zien straks het resultaat. Ja. Doei. Zo, hoesje 1 zit erop. Dit is de hoes. En dat is zonder hoes. Dus, nou, nagenoeg dezelfde kleur. Op naar de volgende. Happy. En nog niet klaar. Nou, Nou, de hoezen zitten erop. Ik vind het mooi. ik zal het even laten zien. En wat kost het? Hoesje zit erop. Wat het kost? 80 euro? Ja, zoiets denk ik. 80 euro. 80 euro vanuit China, weet ik veel waar ze vandaan komen. Ik weet het ook Zijn waterafstotend. Ja. Vuilafstotend. Dus het moet goed komen met het kleine monstertje. Wolf. Kijk, het vuurtje brandt. Dit is nu een kakelung. Een kakelung heeft een kleine verbrandingskamer. En het rookkanaal loopt omhoog. Draait hier om. Gaat naar beneden. Draait daar om. Gaat naar boven.
en dan via de schoorsteen naar buiten toe. Wat heeft dat voor effect? Dat de hele steenkachel wordt warm. Nu brandt hij nog volop. Straks als hij, ik gooi daar nog een houtblok meer op, om de steenkachel op te warmen. Als die eenmaal warm is, dan doe je de deurtjes dicht en dan blijft hij langzaam hoe zeg je dat? Doorbranden, maar heel zacht. En daardoor blijft die steenkachel warm en daarmee verwarm je dus het huis. Dus we hebben even wat hout en we kunnen even lekker vooruit. Later! Hallo, daar zijn we weer. We gaan eens even kijken wat ze hier bij de Famous Dollar Store hebben. Zullen we daar vooraan parkeren, want we moeten dadelijk veel sjouwen. Kunnen we vooraan parkeren? En anders moeten we te ver lopen. Oh, je had hier gewoon tussendoor gekund. We gaan netjes over de weg. Nou, dan gaan we maar voor die auto langs. Kijk, daar naast die blauwe auto kun je gewoon staan. Oh ja. Dit. Nou, we gaan even wat shoppen, kijken of ze hier wat leuke spullen hebben voor thuis. Een beetje servies en pannetjes en dat soort dingetjes. Oké, later. Zo, ons dagelijkse ochtendwandelingetje bij ons in de buurt. Het is aan de rand van akkerbouw en aan de rand van de bossen. Vaak spotten Wolf en ik hier herten, maar zo te zien vandaag niet. Het is ook een beetje druilerig. Het regent. Het is een graadje of 3 volgens mij. Maar ja, de kleuren zijn wel mooi van de bomen. Mooi geel. En Wolf vindt het lekker in de regen. Zijn vacht lijkt hier ook wel veranderd. Op Bonaire had hij altijd, na een maand of 2 nadat hij bij de groomer is geweest, hondentrimsalon, kreeg hij allemaal van die hele stugge haren. Nou, dat is hier niet. Hier is het gewoon lekker glad, glanzend. Tja, lekker wandelen hier in de regen. Ja, en dan moeten we hier door die plassen. Lekker vindt Wolf dat. Ik loop er even langs af. Normaal zal je hier je hond makkelijk los kunnen laten lopen. Maar ik ken de mormel. Zodra hij een beestje ziet, ja, dan is hij er vandoor. En dan moet ik maar afwachten of hij terugkomt. Nou, tot later. Kijk eens wie daar loopt. Karen en Wolf in de sneeuw. Lekker aan de wandel. Ja. Poepzakje weg. Hallo. Alle blij om Bas te zien. Hey. Goedemorgen allemaal. Ik kan niet goed op de camera kijken als ik moet rijden. Nee, Karen moet rijden, die moet het direct laten. Want ik doe even de ramen slaan aan. Lopen aan. We gaan naar Vadstena, naar Vilvarden, een autogarage. Daar staat onze camper.
die hebben we gisteren gebracht. Die heeft als het goed is nu 7 nieuwe all-season banden. Waarom 7? Omdat de reservewiel natuurlijk ook een all-season band moet zijn. Waarom all-season banden? Nou, omdat wij dus in de winterperiode en in de herfstperiode door landen kunnen rijden straks waar dus winterbanden nodig zijn of all-season banden. Ja, dat heb je als je al langere tijd weg wilt. En verder vinden wij het ook wel wat veiliger om dan goede bandjes te hebben. Dus vandaar 7 nieuwe banden, dus we gaan hem even ophalen. Het is nogal leuk om daar de garage in en dadelijk uit te rijden. Dat kan Karen dadelijk mooi filmen. Dus, later! Hoi! Daar staat hij. Als het goed is zitten de nieuwe banden erop. Hij stond dus al buiten. Joland had verwacht dat hij hem zelf naar buiten of moest rijden. Dus gisteren moest hij hem ook zelf inrijden. Maar nee, dat is dus niet het geval. Het regent. Ja, dus 7 nieuwe banden. Doei doei. Zo, we zijn bij de garage. Nou, de auto stond al buiten. Maar ik moest dus gisteren daar naar binnen. En hier stonden dus allemaal auto's. Dus het was even op en neer steken. Nou, de auto staat buiten. Hier nieuwe bandjes. Ik heb de oude mee terug. Die zijn natuurlijk nog goed. Dus gaan we weer naar huis rijden. Karen staat daar. Daar Karen. Dus later. Goedemiddag allemaal. Ik ga vandaag de camper weer wegen. Met het hydraulisch weegsysteem. Ik gebruik deze blokken. Daarop komt een rubbermatje. Die leg ik onder de stempels zodat hij wat hoger kan. Zodat de weegfunctie wat beter werkt. Ik ga even de blok eronder leggen, ik kom zo terug. Zo, blokken liggen eronder. Even de camper openmaken, anders komen we niet binnen. Zo. Nu heb ik hier het EP afstandsbediening zitten. Ik moet daarvoor het contact aanzetten. Nou. Ik heb hier de afstandsbedieningen van de hydraulische stempels. Zoals je ziet kan ik daarmee levelen en wegen. Ik ga nu de weegfunctie toepassen. Dan druk ik op wegen. Ik moet het contact nog inschakelen. Even het contact inschakelen, kom ik terug. Ik druk dus op wegen. Nu moet ik dus de auto op gaan tellen. Dan druk ik op optillen. Je gaat eerst voor optillen. Dan moet ik de auto optillen tot de voorwielen los zijn van de grond. Nou, ze zijn nog niet los, dus ik moet iets hoger. Nu zijn ze los van de grond. Andere kant is ook los van de grond. Nu druk ik op klaar. Nu moet ik de achterkant optillen. Nu gaat dus de achterkant omhoog. Zoals je kunt zien. Ook net zo lang tot de achterwielen los zijn van de grond. Die zijn nu ook los van de grond. Kijken we even. Aan twee kanten. Hij vraagt of de voorkant
Nu vraagt hij of de voorkant nog los is van de grond. Dat is linksvoor niet. Dan zeg ik nee. Dan zeg ik iets verder optillen. Zo, nu wel. Nou, dan druk ik op klaar. Daarna zal de camper alle stempels een klein beetje omhoog pompen en dan meet hij het gewicht. Ja, de wielen zijn van de grond. Wil je doorgaan? Ja. Zo. En nu geeft hij dus inderdaad weer aan 5113 kilo. Terwijl dat hij op de meetbrug 4840 was. Inmiddels zit er wel iets meer in. Dus nu moet ik hem gaan corrigeren. Nou, dan ga ik hem even corrigeren en dan meet ik straks nog een keer. Later. Zo. Ik heb nog een keer een weegfunctie uitgevoerd. Nu is hij 50,70. Om nu te corrigeren moet ik op dit gewicht blijven drukken tot een toetsenbord komt. Nu kan ik ingeven wat hij dus daadwerkelijk zou wegen. Hij was dus 48,40. Ik maak er 4900 kilo van. 4900. Oké. Nu zegt hij dus 4900 kilo. 27 voor, 22 achter. Nu ga ik hem nog een keer wegen. ...49,27 geeft hij aan. Nou, dan ga ik hem nog een keer corrigeren. Maak ik er 48, 50 van. Nog een keer wegen, maar het kan zijn dat hij dus op een gegeven moment op het einde van hun cilinders zijn. Nou, 4900 kilo. Ik vind het heel mooi. Laat ik hem zakken. Dat doe ik door op deze toets te drukken. En dan schokt hij even, omdat hij natuurlijk heel hoog staat op zijn pootjes. Dus nu is het gewicht weer gecorrigeerd. Bedankt voor het kijken. Vond je dit een leuke vlog? Bekijk dan vast één van deze andere video's. Abonneer op het kanaal, like de video en druk op het belletje zodat je geen enkele andere vlog van ons zult missen. Tot ziens!